Het ben de jongens van Westkaant Stad. Woorden. Du zeist, we moeten eens broden. Dacht ik, mijn god, nou zou het beleven. Toen du zeist, has niks in de goten. Dacht ik, dat mag zo weten. Maar het bin maar woorden en ze bin overschat. En we willen wat zeggen, maar we hebben het er nooit over gehad. En toen du zeist, wat stelt het voor? Dacht ik, ach kind, dat wordt maar al meer. Toen du zeist, hoe lang ga je deur? Dacht ik, tot de laatste keer. Ach, het ben maar woorden en ze ben overschat. En we willen wat zeggen, maar we hebben het er nooit over gehad. En toen moest het weten. Du zeist, het is de hoogste tijd. En we keken elkaar aan en zult hoogst zeggen. Wat was beter, beter, beter van nu. En toen du zeist, we zijn zo alleen. Dacht ik, ach kind, maar we hebben elkaar. Dus du zeist, waar gaan we heen? Dacht ik, ach, wat maakt het uit van dit bin? Maar we hoorden en ze ben overschat. En we willen wat zeggen, maar we hebben het er nooit over gehad. Voor de live hebben we straks komt nog een keer weer terug in Westkaant Stad. Hier aan tafel aangeschoven hoogleraar Goffe Jensma en daarnaast Marlene Bakker. Welkom, abbeiden. Ja, ik ben die net al in Nuimte, Marlene. Vond dat verveeld? Dat was het over Nee, ja, hoor. dat is er mij bizast. Nee, helemaal Nee? niet. Nee. Dat valt reuze touw. Je gaat ook wel eens met je beiden on tour. Hè? Dan heb je het over multilingualisme. Dat is, was toen hoogleraar of aan de rug bist. Dan is het Friese taal, dat is Groningen dialect. En dan ga je toen met en vertelst toe zeg maar over die muziek in het Grunners. Eerst even om met die te beginnen, Gof, hè. Die meertaligheid. Wie als Grunnigers? Hoe belangrijk is meertaligheid voor ons? Toen ik een jong kereltje was, Ja? van 10 jaar ongeveer, of van 8, ging ik naar school in de Kornhurn. Dat is in het Westkwartier. En ik denk dat 99% van al mijn klasgenoten praten Grunnings. Van huis uit. En die praten de hele dag door Grunnings. En zo heb ik het ook een beetje op het schoolplein geleerd. Want ik ben een Fries vanzelfs. Hè. Maar dat is veranderd. Hè. Tegenwoordig, al die mensen die werken nog op het dorp. Die gingen niet verder dan 10 kilometer aan beide kanten. Dat is dus Terveen aan de ene kant en Grote Gast aan de andere. Ja. En tegenwoordig gaan ze naar de stad, door werken ze. Ze bellen niet Engels op het werk. Dus die praten de hele dag door andere talen. Thuis praten ze misschien nog plat, Grunnigs. Ze praten Nederlands en ze praten Engels. Dat is meertaligheid. En dat is een groot verschil met vroeger. Nou schijnt het ook zo te wezen dat meertaligheid, klopt dat? En als ik het verkeerd zeg, Ja. als we verbeteren, dat meertaligheid, dat is er soepelere hersens van krijgt.
En dat het ook zo is dat als het aanleg heeft om Alzheimer te krijgen, dat er 5 jaar uitgesteld wordt. Ja, de cognitieve vermogens worden vermeerderd door methodologie. Dus Ja, als we Nederlands praten en we praten ook ons dialect Grunners, Ja. dan hebben we eerst een goud nijs voor ons, zeg maar. Ja, dan kist er wat langer met deur gewoon. Oké. Dat is goud nijs. Nee, dat dacht ik ook, ja. Maar nee, jij zingt in Gronings, je zingt fantastisch in Gronings. Dat weten we niet alleen hier, dat weten we ook in heel Nederland. Van Frits Spits tot Daniel Lohuis. Elk is mega enthousiast over die album, over Rife. Bist in het Gronings gewoon zingen. Mm-hmm. Waarom is het over gekozen? Want de pro's namelijk geen Grunners. Waarom is het wel verkozen om uiteindelijk nog Grunners te gaan in die zing? Ja, dat speelde eigenlijk altijd een beetje in mijn achterhoofd. Ik heb een poos in Brabant gewoond voor mijn studie en daar werd ik me heel erg bewust van mijn eigen roots. Ik was toen wel een muziekopleiding aan het doen en ik schreef nog heel veel in het Engels. Maar ik werd me zo bewust van dat ik Groninger was. En ik kreeg zo'n heimwee dat ik dacht, ik moet ooit wat met dat dialect gaan doen. En toen dat ontstond in Brabant? Ja, pas daar dacht ik... weet je, als je jong bent en je gaat studeren, dan wil je weg en dan wil je uit de provincie en dan wil je dingen gaan doen. En zodra je dan uit de provincie bent, word je ineens heel erg bewust van waar je vandaan komt en wat je roots zijn. Hou bepoolst toe, hoe de teksten eruit gewoon zijn. Is er ook al net als dat Fieke Jan Glas, die zeg maar de teksten voor in het Grunners controleert. Ja. Is er al de teksten voor die in het Grunners schrijft of ook controleert? Ik schrijf ze zelf, maar Henry Schoonhoven die controleert alles voor mij. Dus, En vind je dat belangrijk? Ja, enorm. Want waarom? Zoiets wordt vastgelegd, weet je wel. En dat komt in een cd-boekje te staan en mensen gaan het lezen. Dus ik vind het heel belangrijk dat het allemaal wel klopt. Want Daniel Wolgen, die het net verder ook in die zegt gewoon, ik schreef zeg maar zoals ik het ook zeg. Ja. En dat is knolsters. Dat is zoals het bij mij uit de strudden komt. Ja, nou, zo schreef ik het op. Ja. Maar toen zegt ik vind het nog wel belangrijk dat het wel zeg maar goudgrunners is. Ja, maar wat is goudgrunnigs? Het gaat er vooral om dat, denk ik, gewoon dat de juiste grammatica-regels worden gebruikt en dat het leesbaar is. En dat het gewoon, klopt. Ik denk dat het wel belangrijk is. Wat is goudgrunnigs? Ja. Hoogleraar? Er zijn meer wegen naar Rome en er zijn ook meer wegen naar goedgrunnigs. En de ene weg is vanzelf dat je het thuis leert van die PMU. Maar de andere weg is dat je het ergens oppikst, along the road. En is dat Grunners ook aan verandering onderhevig? Mag dat ook veranderen met die Ja, vanzelf. Moet dat veranderen? Kijk, waarom zegt de ene Grunnige tegen de ander van... dat is geen goed Grunnigs. Waarom is dat? Nee, leg me dat eens uit. Ja, dat weet ik niet. Dat is gewoon toolholding. Hè? Dus, dat is een attitude. Dus mensen die denken van, dat is goed. Dus zo moet het. Maar het kan ook aans. Maar is de noordruk op de dialect zoals we nou doen, is dat nou een beetje eng nationalistisch gedouw eigenlijk? Nou, maar wat drukt dialect uit? Dat drukt uit dat je ergens wegkomt en dat die in die taal er ook uitdrukking aan geeft. Dat is voor mij dialect. Meer niet. Dus die zelf een beetje thuis voelen, wordt best. Maar net jezelf beter voelen. Beter voelen, Ja, maar beter vuil in die gemuis, maar nooit beter als een ander. Nooit die boom stellen. Nee, gewoon die goed voelen, die beter voelen. Ja, dus, Streekt al eens emotie, hè? Het is de taal van gevoel. Ja. Geldt dat voor die ook? Enorm, ja, tuurlijk. Als ik boos ben of emotioneel... Of ik wil iemand troosten, dan zeg ik live it, weet je wel. Dat zit er gewoon in. Al die Groningse dingen, die zitten verweven in, ook in mijn Nederlands. Waarom post het dan? Want ik weet wie zullen elkaar voorkeur. En ik denk van, waarom dit was toen zegt van, het zit zo in die oergevuil. Ja, maar ik denk dat ik een combinatie ben van Nederlands en Gronings. Precies. En het gaat er gewoon om wat je zegt. Als ik hier in een interview zit en ik wil gewoon meteen iets zeggen... dan wil ik dat in het Nederlands doen, want dan kan ik mij het beste in uiten. Precies. Maar als ik thuis ben en ik wil iemand een dikke knuffel geven... dan zeg ik, dikke smak en live it. Weet je, dat is dan de taal van de emotie. Dus bij mij wisselt zich dat gewoon onbewust af. Dus als ik nu heel geforceerd Gronings moet gaan praten... dan komt dat niet over. En ik vind ook niet dat dat hoeft. Want je moet gewoon doen waar je op dat moment onbewust goed bij voelt, denk ik. Dus ik moet al wel te zeuren.
Nou, dat zijn jouw woorden. Maar iedereen moet doen waar hij zich goed bij voelt, weet je wel. En het maakt mij echt niet uit. En ook qua muziekstijlen en zo, weet je, er gebeurt op dit moment zoveel in de Groningse muziekscene. Iedereen doet zo zijn eigen ding en iedereen heeft zo zijn eigen doelgroep. En dat is gewoon te gek. Je vult elkaar gewoon onwijs goed aan. Is dat ook de reden dat popmuziek zo gauw verholt met dialect? Dat maakt niet uit. Qua genre maakt het echt niet uit. Nee. Echt niet. Ik bedoel... Nee. Goh, du bent ook betrokken bij proeftuin meertaligheid. Ja, door wat ook subsidies touw kent. Nou heb ik wat opzocht. Er was €270.000 beschikbaar voor subsidies. Ja. Voor 5 provincies. Voor de Neder-Saxen provincies. Dan hebben we het over Iersel, Gelderland, Drenthe en Groningen. En Friesland, de Friese Tol. Nou heb ik zo dat van al die projecten die er ben, dat van die €270.000, dat er €120.000, dus zeker om de helft, gaat naar Friesland. Nou, ben wie nou zo dom? Ja. Toch is het niet zo. Nee, Heb ik iets verkeerds gelezen? Ja, want kijk, want die voorwoord voor dat project was, of de voorwoord was dat toen meer dan 1 provincie bediend moest. Dus als Friesland erin zit, zitten er ook altijd in elk geval 2 andere provincies bij. Dus dat kan niet. Dat 270.000 naar Friesland gaat. Of dat de helft van Friesland gaat. Dat klopt niet. Nee? Nee, echt niet. Maar het waren wel projecten die dan ook vanuit Friesland, Leeuwarden, was het Frieske Symfonieorkest. Nee, die staat er niet bij. Nee? Nee, dat klopt niet. Nee, het is verkeerd over herlezen. Oh. Het is correct de bedoeling dat... Kijk, wat misschien een beetje gebeurd is hier, is... Door herst 4 Neder-Saxische provincies die meedoen aan het project. Ja. En 1 Friese provincie. Ja. En dan liegt het... Akkeduit bij elkaar. Ja, De antwoord duurt te lang, hè? Ja. Toch? Ja, hè? ja, accordeert dat. Ja, ik vind van wel. Maar kijk, er is wel een verschil tussen de Neder-Saxische provincies en Friesland. En dat is dan in Friesland wordt veel meer geld uitgegeven aan tol. Dat is, als alles bij elkaar optelt... Kringen ze door ook meer? Hebben ze door nog meer te besteden? Ja, nou, dus hebben er meer voor over. Dus dat is 30 miljoen. Maar is dat niet zo, omdat het een tol is, dat ze door meer zijn te besteden hebben? Heel simpel. Nou, maar het komt wel uit de provincie zelf, voor het grootste deel. Dus er zit wel wat Europees geld bij. En er zit wat geld van de ministeries bij. Ja. Maar de Friesen hebben er zelf ook meer voor over. Dus die infrastructuur op het gebied van tol is veel iets gebreider als in de Neder-Saxische provincies. Dus hebben we in Grun er te weinig voor over? Ja, dat kist 1 op 1 zou ook weer niet zeggen. Dat het ook een geschiedenis vanzelf te hebben. Het is, in Hoe zit het dat dan? Is dat ook een stuk trots op jouw tol of dialect? Nou, misschien dat de identiteit van Friesen wat meer met de tol verbonden is als die Grun. Dat zal ik wel Dat zou wel eens beter kennen wezen. Ja. Kijk hier. Geef een tegengas maar alleen. Nou, ik denk niet dat het zo is. Ik denk dat Groningers zich heel erg verbonden voelen met de provincie en met hun taal en met hun identiteit. Maar drogen we het veel minder uit? Zit dat veel minder erin? Weet ik niet. Nou, In ieder geval minder geld voor over, zo te horen. Ja, precies. Ja? Ja, nou ja... Wat kunnen we leren? Wat zou het in anders moeten doen om... Laat ik het anders stellen. Wat is er wat er moet gebeuren? Ben we op de gooie weg om over 15, 20 jaar te zeggen... Kijk jongens, het dialect hier in het Gruns, de jeugd met een kander. Wie bent het gooie pad? Nou, het eerste, ik ben het wel met Koos eens. Van het eerste wat doen moest, is dat die onderwijs, dat door wordt met Gruns dus. Dus Lord Olaf moet de school niet gewoon. Dat is een goede zaak. In Friesland is het verplicht, onderwijs in Fries. Ja. En dat is een groot verschil. Ook al is dat onderwijs, dat stelt niet zoveel voor. Dat is een filmpje kijken of dat is een liedje zingen. Ja. Maar het is er wel. Ik geef het ook. Ik geef op het mbo geef ik ook Grunners. 10 weken lang, 1 uur in de week. Ja. Ik heb het 3 jaar voor mijn knokken om uiteindelijk dat uurtje erop te krijgen. En dan heb ik het over mbo-studenten die gehandicapten zijn, geen onder oudenzorg, kinderopvang. Puur om ze kennis te laten maken met hoe belangrijk het dialect eigenlijk voor bepaalde leeftijdsgroepen is. Ja, is het ook. Maar het was een hele weg door een touw om het erin te krijgen. Ja.
Maar kijk, als je het niet meer van die pa moe leert, hè, wat in Grunnen, ik denk dat nog 10% van de mensen hier in Grunnen op zijn hoogst Grunnen steekt de kinderbrood. Ja. Waar moest het dan leren? Dat kist het alleen nog op het schoolplein en op school kist dat leren. Dus vol gas voor Olaf richting het VO. Ja, vol gas voor Olaf. Ja, dat is een mooie titel voor een rap. Ja, kennen wat met misschien. Over muziek gesproken, Marleen. Coronaperiode. Muziek ligt, grotendeels, de cultuur ligt op zijn gat, maar ook een hele zware periode deur. Bist alweer een klein beetje aan het opkrabbelen en het optreden? Ja hoor, ja. We hebben de laatste shows van ons theatertournee hebben we door kunnen schuiven naar september en oktober. Dus deze maand starten we weer met een aantal shows. En ondertussen zijn we gewoon aan het schrijven voor het volgende album. En doe je wat je kan doen, zeg maar. Mooi. Ja. Nou is die toch aan tafel zitten. En Jan, mag ik die vragen om... Ja, ga er van deur. Ja, om mij bloos te maken. Dan komt de gitarist die komt op die rijer zwart. Nog